startklasse. Puntjes pakken, sprokkelen voor straks de finales. Daar zijn we mee bezig. Hier in Dokkum, locatie Wetsens. Eerste cross van de NAC. Tweede paasdag vandaag, voor de mensen die vergeten waren. En met z'n allen, voor het eerst. Die pakt voor het eerst met zijn transponder hier een klik, zeg maar. Het is nummer 817 die dat doet. Wilco van der Voorde uit Tietjerk. Voor het eerst met zijn transponder hier dus over de lus. En ook al zijn we dus nu in de omloop 2 tweede man. Gevolgd door 534. Dit is Pauwis uit Friesem. Pauwis had van hem ook een hele goede start en zit er nu weer volop bij. Gevecht om de posities 1 en 2 op de baan. En op de posities 3 en 4. En ook 5 en 6 vollopen. 8-7 die nog steeds de leider. Wilco van der Voorde uit Tietjerk. Van Pauwis zit hem op de hielen. 5-34. Gevechten dus op de plaatsen 1, 2 en 3 en 4 op de baan. Denk op die gravel daar aan die overkant, zou je bijna willen zeggen. Maar zeker weten dat ze dat niet horen. Gevechten dus op de baan. Op de plaats 1 en 2 en 3 en 4. Pauwis gaat het proberen voor de leiding. En hij doet het. Nieuwe leider op dit moment. Houdt hij dan ook vol is al met de laatste. Dit is Pauwis uit Driesem. Gaat hij doen. Tweede plaats is Nicolas, 17 Wilco van der Voorde. En op de derde plaats is het 545 Thijsberg uit Drachten. Thijsberg op de derde plaats. Maar die wil weer. Thijsberg gaat het proberen. Thijsberg voor de tweede plaats. Binnendoor. Gaat hij doen. Jazeker. Thijsberg nu tweede, 545. Dit is Pauwis eerste. En dan gaat zich een nieuwe melden voor de derde plaats. De derde plaats is nu voor Wiegers Snap uit Sneek. Zijn we te wisselen in de top 4 in de standaardklasse. Dit is Pauwis, 534, pakt de punten voor 545. En dat is dus Thijsberg uit Drachten.